Ik heb er groot respect voor dat deze mensen nu weer voor ons de kooltjes uit het vuur moeten gaan halen. Maar behalve deze mensen uit het militaire apparaat, ook de gezinnen thuis zullen hun partners missen, hun vaders of wat ook gebeurt, zonen. Dus ik ben heel blij dat die iedere keer toch weer achter de mensen staan. Als we het even vergelijken met andere missies van jou, het zijn vaak vredesmissies, ondersteunende missies. Dit is wel een oorlogsmissie. Nou, vredesmissies zijn ook niet zonder risico, maar hier gaan we echt een zwaardere missie kennelijk doen. Ja, ik heb daarom extra respect voor dat mensen dit allemaal gaan doen. En dat hun families daar ook achter staan, is fantastisch. En laten wij dan met z'n allen ook om die families gaan staan. Maar levert dat voor jou als burgemeester geen extra zwaar op, omdat juist jou het mij docht om deze missie? Nee, daar is geen enkele reden voor. Het kan overal gebeuren en het kan ook nergens gebeuren. En wij worden op de hoogte gehouden als er specifieke aanwijzingen zijn. Dat hebben we gisteren nog weer ook gehoord. Dus als er iets gebeurt, of het nou mensen zijn die daar naartoe gaan, jihadisten, of ze komen terug, of er is een schijn van, dan zitten we er bovenop. Daar krijgen we veiligheidsinformatie over. Maar gelukkig is dat nu nog niet aan de orde.